Een Fries kampioenschap judo telt over het generaal zo'n 100 judoka's. Maar de laatste jaren neemt het aantal deelnemers bot af. En het lijkt het wel alsof het judo in Friesland in een dip zit. Deelname kost €8,5 per persoon. Intree €2,5. Ja, we weten het net, maar misschien het altijd maar te maken. Maar is dit nou ook representatief voor het judo in Friesland? Rent het waarom? Ja, het rent waarom, net zozeer in Friesland alleen nog maar. Dat zoals de Porentoernooi en ik hield, het krijgt wat minder deelnemers. Dat het net goed gaat met judo, dat is duidelijk. Goed voorbeeld daarvan is de Iepen klasse. Judoka's uit verschillende gewichtsklassen kunnen haar inschrijven voor dit onderdeel. Oftewel, de lichtgewichten kunnen het opnemen tegen de zwiergewichten. En je zoekt dus een soort judoka's verwacht. Maar dat valt al. Lok wel eens. Ja, dankjewel. Ging goed of net? Nou, op zich ging het prima. Ik verloor wel een partij, maar op zich mag je wel tevreden zijn. Nou, wie dit de Iepenklasse? Ja. Hoeveel hier hun inschrijven? Het was lastig, ja. We hadden eigenlijk te weinig deelnemers. We hadden er 4 op papier staan uiteindelijk. En daar zijn er 3 van overgebleven, want 1 jongen heeft zich teruggetrokken. Wil het judo weer in de lift, dan zal er een wieze voen worden matten om de jonge band weer enthousiast te krijgen. Dit is Jurre. Hij is zo'n hier. En dit FK is zijn allereerste officiële judo-wedstrijd. Vertel mij eens, wat is er zo leuk aan judo? Dat je bekers kan winnen en dat je dat je anderen op de grond krijgt. En waarom zit je op judo en bijvoorbeeld net op voetbal? Nou, omdat judo is leuker dan voetbal, want met judo is het binnen en als het buiten is, dan is het ook kouder en zo. Nou, ons toernooi is echt voor de breedte sport. Wij hanteren hier in zinstelling tot het toernooi net heel strak de JBN, de Judobond Nederland gewichtsindelingen. Dat het als voordeel dat is wat meer maatwerk levert die kenst. Dus de kenst die deelnemers en dan is het heel exact bij elkaar mensen indelen die dicht bij elkaar zitten qua niveau, qua gewicht enzovoort. Dat heeft als voordeel dat we meer pools hebben, dus meer prijswinnaars. Dus hopelijk ook meer motiveerde jongetjes en famkes die trokken in het judo. Prijzen winnen, dat motiveert het. En als we letter op het dag bij de prijsuitreiking staan, waar treffen we dan op het podium? Gefeliciteerd! Dankjewel. Laat eens even zien, wat heeft u daar? Een beker. Hoeveel is de prijs? Tweede. En wat wordt het de volgende keer? Eerste. Een heel soort succes. Ja. Jurre zijn interesse voor het judo is er nooit dit Fries kampioenschap in alle geval net minder op worden. Maar of er op zijn 15e nog altijd op judo zit, bevreed je het even aan zijn huid. Nou, hij moet de overweging maken, denk ik, met voetballen of judo. En als je nu moet kiezen, zou hij denk ik voor voetbal gaan. Maar door deze prijs kan het anders worden, denk ik. Ja, want kan judo het winnen van voetbal? Ik denk het niet. Ik denk als je hem dat nu vraagt, dan gaat hij voor het judo, denk ik. Maar morgen kan het anders zijn. En zo onwist de toekomst van Jurre is, zij is het eigenlijk de vraag of het judo in Friesland uit de crisis komen kan.